Onze club is vandaag voor mij een thuiswedstrijd, want dicht bij mijn huis, Middelburg-Zuid, FC Douwendalen. Vroeger deelden ze dit complex aan de Kruidmolenlaan samen met Jong Ambon, maar sinds enkele jaren zit Douwendalen hier alleen. Hans, jij bent voorzitter van Douwendalen. Hoe lang ben je dat al? Dit is nu mijn 4e jaar. En ja, hoe zou je deze club omschrijven? Als een warme club, een goed georganiseerde club, waarin we de laatste tijd flink weer in opbouw zijn. Waar het sport, spel en plezier heel belangrijk is voor ons. Ja, je zegt in opbouw zijn, dat heeft te maken met het mindere imago dat Douwendalen een aantal jaar geleden had. Ja, we hebben een aantal jaren we hebben het flink zwaar gehad. Een wegloop van goede leden, minder inkomsten van contributies, minder inkomsten aan de bar, moeilijke sponsoring, overeenkomsten. Maar we hebben op een gegeven moment een nieuw beleid ingezet en dat werpt nu zijn vrucht af. Dus je ziet echt dat we nu weer in opbouw zijn. Flink veel aanwas van jeugdleden en dat zie je dan weer. Er is nu een veiliger klimaat en dat is ook weer belangrijk voor de club. En dan gaat van praten tot praten en dan zie je weer dat de mensen gewoon met plezier naar de club toe komen. Dus dat is heel belangrijk. Het groeit weer. Het groeit weer, ja. Want er was een periode dat jullie leden hadden die dingen deden niet door de beugel konden en daar gingen anderen voor weg. Ja, dat klopt. Ja. En jullie hebben zelfs een soort tuchtcommissie in het leven geroepen toen? Ja, we hebben eigen tuchtcommissie. Die wordt bemenst door een 4-tal mensen van allerlei disciplines. Dus wanneer een leider of een trainer wangedrag of taal wat niet door de beugel kan constateert, kan hij dat aanmelden bij de tuchtcommissie. En die tuchtcommissie gaat dan met die speler en liefst ook met de ouders in conclave om te kijken van hoe kunnen we het oplossen. Ja, nou loop ik hier ook regelmatig rond bij Douwendalen. Ja. Je ziet een club met allemaal nationaliteiten die hand in hand gaan. Vind jij dat ook het mooie van deze club? Dat is juist het hele mooie van de club. Voetbal is niet voor alleen maar een bepaalde kleur. Nee, voetbal is voor iedereen. En juist in deze wijk is het heel belangrijk dat er een club is die voor iedereen open staat. En dat willen we ook zo houden. Ja, want jullie hebben ook bijvoorbeeld een wijkdag. Wil je dat daar dan ook mee aangeven? Ja, een wijkdag hebben we op 4 juni. Noteer het alvast. 4 juni de wijkdag en dat doen we in samenwerking met Stichting Welzijn Middelburg, met het wijkteam doen we dat, met de gemeente Middelburg. En we proberen het zo breed mogelijk te trekken, waarin we iedereen, alle nationaliteiten graag terugzien binnen de club. Want jullie hebben ruimte genoeg. Vroeger zaten jullie hier samen met Jong Ambon, die zijn verhuisd. Wat een wilde eigenlijk qua accommodatie. Ja, maar ja, goed. Ja, zonder meer. We hebben een prachtige accommodatie. En we hebben nu inderdaad de ruimte om iedereen... Kijk, we hebben nu iets van 27 teams. Ja, die moeten allemaal trainen. Dat zijn allemaal vrijwilligers. En die vrijwilligers, die zijn niet altijd beschikbaar. Dus de ene zegt van ik wil om 6 uur en de andere wil om 6:15. Dus als je wat ruimer in je jasje zit... dan kan je daar wat mee spelen. En dat is nu zo. En dat is makkelijker voor de wedstrijdsecretaris ook, die het allemaal moet inplannen. Dus jullie hebben een betere naam en ook ruimte om de mensen die daardoor weer extra komen te bergen? Ja, dat klopt. Op de tribune met supporters Co en Wil. Ja, koud zullen we het niet krijgen, mannen, want we zitten lekker tegen elkaar aan. Wil, zit je hier vaak? Iedere thuiswedstrijd dat kan. En dan fanatiek supporteren? Ja. Een beetje proberen de boel op te naaien, op een sportieve, leuke manier. Ja, maar je moet wel, de mannen moeten wel weten dat je er bent. Ja, dat doen we regelmatig, ja. En hoe lang doe je dat al? Goh, ik ben van 79 lid, dus zelf een aantal jaren in het eerste gevoetbald. En toen in het vrijwilligerswerk in. En nu kantinebeheerder. Ja. En vaste supporter. En jij, Co, loopt ook al een tijdje bij Douwendalen rond? Ja, zo van 93 ben ik hier bezig. Toen mijn zoon ging voetballen en toen ben ik bestuurlijk ook wat gaan doen. Dan was ik eigenlijk al gewend daarvoor bij Wissekerk onder andere. En het is zo'n soort hobby van me, organisatorisch bezig zijn. Ja, en wat betekent deze club dan voor jou? Ja, nou ja, goed, je groeit er helemaal in mee, hè. En er gebeuren natuurlijk in al die jaren zoveel dingen en je houdt gewoon op een gegeven moment van die club. Dat kan je wel zeggen, je houdt van Douwendalen. Ja,
tuurlijk. Dat is gewoon een onderdeel van je leven, hè? Ja. Ja. Nou zitten we hier met Wil, maar jij zit hier ook wel eens met iemand anders, hè? Ja, mijn maatje Rob, maar ja, die kon vandaag niet. Die was jarig, dus... Ja, en de verjaardag gaat natuurlijk voor onze club. Ja. Maar die is er ook altijd bij. Altijd. Ja. Uit en thuis. En jullie zijn echt vaste supporters samen. Ja. Wat vind je eigenlijk van de eerste elftal op dit moment? Het is een leuke ploeg. Het is af en toe een beetje wisselvallig. De ene keer de sterren van de hemel en de andere keer is het, missen ze een beetje inzet. Maar op zich is het gewoon leuk. Ja. Doen goed mee. En, dus Het is mooi om hier op de tribune te zitten. Altijd, ja. Tweede klasse, Ko, ben je daar een beetje tevreden over? Ja, ik denk als je eerste klasse wil gaan voetballen, dan, dat hebben we dan een jaar gedaan, maar dat was niet zo'n succes. Maar dat komt ook omdat je dan tegen die Brabantse Dordtse ploeg voetbalt. En daar wordt veel betaald en dat doen wij niet. Dus, Nee, daar kan je niet tegenop. Nee. En is het alleen het eerste kijken of ben je er 's ochtends ook al voor de jeugd? Ik ben 's ochtends altijd al voor de jeugd. We zijn hier, mijn zoon zit meestal binnen het secretariaat en ik loop meestal buiten rond om alles een beetje in goede banen te Want de jeugd is net zo belangrijk. Ja, natuurlijk is dat net zo belangrijk, tuurlijk. Ja. En dan zorg jij dat ze na afloop een zakje snoep en een chocomel kunnen krijgen, Wil. En een frietje en een broodje en een natje en een droogje. Belangrijk. Ja, absoluut. Ja. Tijd weer voor het kliko schieten. De recordhouders zitten voorlopig op Walcheren, want Jong Ambon en Veren staan bovenaan. En jij, Jaap de Croo, jij moet dat gaan verbreken nu. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Zie je het zitten? Ja, tuurlijk. Geoefend? Nee. Nee, dat niet. Dat is niet nodig. Nee, geen tijd gehad. Hoe is het met Douwendalen 1? Ja, wisselvallend. We deden mooi mee tot aan de winterstop. Maar na de winterstop helaas maar 4 puntjes gepakt. Ja, dus het moet beter. Ja, dat is wel de bedoeling. Wat voor ploeg hebben jullie? Ja, wel veel technische voetballers. Alleen ik denk dat het qua mentaliteit soms wel eens wat beter kan. Dus we hebben het altijd moeilijk tegen de onderste ploegen die ervoor gaan. En tegen de meer voetballende ploeg doen we altijd leuk mee. Ja, kan de aanvoerder daar dan niks aan veranderen, aan die mentaliteit? Ja, het zou kunnen. Dus misschien is het wel mijn schuld. Ja. Probeer je daar wat aan te doen om dat beter te krijgen? Ja, tuurlijk. Ik probeer de jongens altijd aan te coachen. Maar ja, goed. Maar ook een beetje in het bolletje of in het aard van het beestje zitten. Ja, dus en dat ontbreekt wel eens. Soms wel, en daarom voetballen ze waarschijnlijk bij ons. Is het een leuke klasse, de tweede klasse? Ja, absoluut. Veel op Walcheren natuurlijk, Zeeland. Dus je kent veel mensen. Het is altijd leuke wedstrijdjes. Ja. Veel derbies. Oké, nou ik ben benieuwd. Zet hem op, ik ga daar staan en de buitenste zijn de meeste punten. Yes. Ja, 50. Je gaat wel voor de buitenste gelijk, hè? Als je een recordje wil, dan moet dat, hè? Maar ja. Kan nog. Oh, nu niet meer. Nou, voor de eer nog even. Stijgen in het klassement. 75. Tevreden of niet? Nou, had beter gekund. Misschien meer moeten oefenen. Competitie dan maar punten precies. scoren dan. Laten we het hopen. Succes, bedankt. Dankjewel. Aanvoerder Jaap de Croo van FC Douwendalen staat met zijn 75 punten nog net op de kaart op de 10e positie. Maar genoeg om de koplopers aan te vallen is het niet. Edwin, jij bent de topscorer aller tijden van Douwendalen, maar je bent niet begonnen met voetballen bij die club, hè? Nee, dat klopt. De hele jeugd, eigenlijk vanaf mijn 6e tot mijn 19e bij RCS in Soeburg. En waarom de overstap naar Douwendalen toen gemaakt? Ja, dat was meer te maken met het jonge zijn van 19 jaar en dan zondagmorgen voetballen. Dat gaat een aantal keer goed, maar ja, je weet zelf, als je 19 bent, dan hou je ook van het zaterdagavond stappen. En vandaar de overstap gewoon naar Douwendalen. Want bij RCS zou je niet in het eerste gaan voetballen Nee, en moest je 's ochtends vroeg gaan spelen? Klopt, dan kwam ik in de derde elftal. En dat was op zich een heel gezellig elftal, leuk elftal, dus daar lag het absoluut niet aan. Maar ik had gewoon geen zin om op de zondagmorgen. En toen je die overstap maakte naar Douwendalen, kon je toen al vermoeden dat jij topscorer alle tijden van die club zou gaan worden? Nee, absoluut niet. Want ik ben begonnen als linksback. En naarmate de jaren vorderden, werd ik steeds een linie naar voren geschoven. Dus, en uiteindelijk kwam ik in de spits terecht. En dat ging goed? Ja, dat ging wel lekker, ja. Ja, klopt. Hoeveel goals zijn het geworden, weet je het? Nou, ik denk tussen de 130 en de 140. Zijn er nogal wat? Ja. Wat zijn de mooiste momenten geweest in het eerste van Douwendalen? Ja, toch alle promoties. Dus dat staan me wel bij. Maar het waren er geloof ik 3. Want we zijn begonnen in de afdeling en we eindigden in de tweede klasse. Geen kampioenschap, hè? Geen kampioenschap. Hoe kan dat nou? Ja, we houden van de lange adem, denk ik. Veel na-competities. Altijd na-competitie. Ja. Als we bijvoorbeeld deze pakken, Hattrick Leonard beslist derby. Wat kan je nog
van die wedstrijd tegen Middelburg herinneren? Nou, dat waren altijd speciale duels. Sowieso, dat was de Middelburg zaterdag nog. En ja, daar leef je gewoon de hele week naartoe. Dus je kent die gasten. Dus ja, dat is altijd hele speciale wedstrijden. En dan scoor je 3 keer en dat is altijd lekker. Ja. Dus, maar zeker tegen Middelburg zaterdag was leuk. We hebben hier nog een kleurenfoto en ja, die hoort eigenlijk een beetje bij dit krantenknipsel, want dat was dezelfde dag, hè? Klopt. 's Middags moesten we voor de beker tegen Steen, daar naartoe. Dat is deze foto? Ja, en dat was voor de beker. Die wonnen we met 3-2 of 2-3. En daarna moest ik 's avonds nog met het Zeeuws elftal in de zaal nog een districtskampioenschap voetballen. En dan speelde je tegen clubs uit tenminste regio Brabant. Ja, dus, want jij maakte deel uit van het Zeeuws zaalvoetbalteam. Ja. Dat bestond toen nog, want dat is er nu niet meer volgens mij, hè? Nee, zover ik weet bestaat dat niet meer. Hoe nee. was dat? Ik vond het een eer. Dus het was eigenlijk mijn eerste uitverkiezing voor iets wat Zeeuws was. Ja. Dus ja, ik heb trouwens ook nog in de afdeling bij dat was toen de afdelings Zeeuws elftal. Maar dat was puur de afdeling. Ja. Daar heb ik dan ook nog, dat was nog onder Jaap van Maris. De Jaap van Maris. De Jaap van Maris. En wat ging je beter af, de zaal of het veld? Uiteindelijk het veld, ja. Toch wel. Ja. Dan hebben we hier nog de laatste. Douwendalen zoekt het hoger op. Ja, wat is het hoogste wat jij met de club hebt gespeeld? Dat is de tweede klas. Ja. Tweede klas, ja. En was dat een mooi niveau voor jou? Dat was een goed niveau, ja. Ik denk dat we misschien hogerop hadden we denk ik heel zwaar gehad. Maar dit is een hele leuke klas. Dus dat was ook allemaal tegen Arnhem-Muiden, allemaal in de regio. Ja. Dus, en dan ook een paar keer naar Brabant. Dus, En nu nog actief op het voetbalveld? ja, in een lager elftal. Ja, welke is het nou? Want hier staat 6, 4, 3, 4. Waar Ja, speel je klopt. nou in? Ja, dit is het gewoon. Oké, 6, 4, 3, het 3, 4. 6434ste. We zijn begonnen als 6, toen werden we 4, toen weer 3 en nu weer 4. Dus vandaar. Maar nog steeds met veel plezier. Ja, heel veel. Dus, ja. Dit is Team Douwendalen met van links naar rechts Roin de Rijken, 8 jaar van de F1. In het midden Levi Lissenburg, 10 jaar van de E1. En rechts hebben we Tim Holleman, 12 jaar en hij speelt in de D1. 3, 2, 1, ja, kom op Roin. Eronder door en eroverheen, eronder door en eroverheen. Ja, en dan die kant op, naar de pion eromheen, deze kant. Dan, nee, hier langs. Hier langs. Ja, en eromheen. Goed zo, dan deze kant op, deze kant. Hier eromheen. Goed zo, dan naar die achterste. Daar eromheen. Ja, en dan naar de streep toe dribbelen en scoren. Oh, jammer. Ja, de volgende. En jij mag terug. Goed zo. Kom op, Levi. Ja, aanmoedigen. Goed zo, Levi. Dichterbij. Goed kijken. En... Oh, ja, kom aan. Goed zo, Tim. Ga door. Goed zo. En... Oh, over. Ja, Rowan, jij mag weer. Oké, eronder door en erover. Ja, onderdoor. En dan naar die kant. Die kant. Deze kant. Ja, goed zo. En eromheen. Ja, en dan naar deze kant. Heel goed. En eromheen. En dan naar die kant. Heel goed. En dichterbij, naar de goal toe. Oh, jammer, terug. Ja. Ja, gaat goed. Kom op, Levi. Dit wordt hem. Dit gaat hem worden. Oh, over. Nou, kom aan, Tim. Jij gaat het doen, hè? Goed zo. Goed kijken, Tim. Goed kijken. En, oh jammer, terugrennen voor de tijd. Nog even terug. En, gestopt. Als je punten zou kunnen krijgen voor hoe goed je je best doet, dan hadden we Douwendalen hoog op deze kaart teruggezien. Maar helaas 0 gescoorde punten en dus ook niet in de top 10. Geen rakenschoten voor Douwendalen, wel een prima tijd. En natuurlijk een hard applaus van de club. High five, jongens. High five, Rowan. Goed gedaan. Dankjewel voor het meedoen. Vandaag in het vrijwilligerswerk snoepzakken vullen met Liesbeth van Douwendalen. Liesbeth, wat komt daarbij kijken bij zo'n zakje vullen? Bij het zakje vullen komt niet zoveel kijken. Alleen je moet zorgen dat je een leeg zakje hebt. Ja.
En dat je er 10 van die snoepjes Van in allemaal doet. één? Van allemaal 1. Oké, en mag je er Want- ook af en toe één in je mond steken of niet? Dat moet je niet te hard zeggen, maar dat doen we wel eens. Oh, stiekem, Ja, stiekem. ja, dat Het is doen hier wel we een beetje eens. donker, hè? Dat, joh, zo af en toe. Oh, die lampen doen het niet. Nee, wie zou dat kunnen? Want ik zie daar heel veel mannen staan. Wie moeten we daarvoor hebben? Cor? Cor. Cor, kom even de lamp maken als je wil, Ja, hoor. Cor. Ja, ja. Is dat het enige wat je doet bij de club, Cor? Lampen Nee, wisselen? nee. Wat doe je nog dan? Ja, geweldig, dankjewel. Dankjewel. Wat doe je nog bij Douwendaal? Een beetje onderhoudswerk en ja, zorgen dat dat clubhuis iedere week schoon is. Ook nog. Ook nog. Dus je bent hier bijna elke dag? Exact. Elke dag? Ja, ik heb maar 1 vrije dag en de week is op donderdag. Oh, oké. Nou, hij is bijna vol, Liesbeth. Ik ga Ja, er maar- toch eentje proeven nu. Maar je zegt hij is bijna vol. Heb je ook geteld hoeveel je erin gedaan hebt? Of heb je er zomaar in gedaan? Ja, eigenlijk wel. Ja, dan moeten ze weer terug, want er moeten er 10 in. Oh, Ja. oh. Dus dan moet ik weer opnieuw beginnen. Want weet je wat het probleem is? Als je zo'n vol zakje aan zo'n kind geeft, ze zijn onder elkaar zo van, ja, maar die heeft er 2 meer. Oh, dan krijgen we ruzie in de Dan kantine. krijgen we Oh, ruzie dat in de moeten we kantine. niet En hebben. dat moeten we niet hebben Cor, wil je ook een natuurlijk. Hè? snoepje of niet? Nee. Nee, geen snoep? dank Wat, je, geen wat snoep. heb je liever? Ja, liever. Aan deze kant is dat koffie. Koffie. Dan gaan we zo even koffie zetten. We gaan nu nog even door met de snoepzakken. Nou, hij is weer leeg. Dus we gaan hem dan weer opnieuw vullen en dan ga ik beter opletten. Ja, en dan moet je echt eventjes zorgen. Ja, oké. We doen het samen. We beginnen Ja. bij de aardbei. Oh ja, het moet wel een beetje snel natuurlijk. Aardbei erop. Ja, ik ben gewend om het snel te doen. Want Ja. dan pak ik het gewoon eventjes zo. Oh ja, ik ga vlug achter u aan. Ja? Goed wel een tempo. Nou Cor, hier is de koffie. Ah, lekker. Krijgen jullie veel waardering hier voor het werk wat je doet of niet? Ja, Ja? Oh, Heel maar veel. die is niet goed. haagsbakje? Nee, Wat is het? suiker en melk. Oh, suiker en melk. Kinderkoffie. Oh, dan pak ik het nog even. Die vrijwilligers moet je goed verzorgen, anders komen ze niet meer. Kijk eens Cor, Ja, alsjeblieft. kijk eens. Dankjewel. Zo. Nou, volgende zak. Tijd weer voor de penalties. Deze keer met Sven van Douwendalen. Sven, normaal reservekeeper, maar de eerste keeper geblesseerd. Dus jij gaat de honneurs waarnemen. Ik mag aan de slag vandaag, ja. Ben je een beetje penalty killer? Maar val mee. Heb je Val mee. penalties tegen gehad dit seizoen al? Dit seizoen nog geen 1 penalty tegen gehad, nee. Oké, dus je hebt nog niet geoefend. Nee, ik heb nog niet kunnen oefenen. Dus je nee. moet koud gaan beginnen. Ja. Oké, nou heb je slechte hoek of niet? Ja, die zeg ik natuurlijk Die niet. ga je niet vertellen. Die ga ik niet vertellen, Nou, nee. Succes. Dankjewel. Hij had hem bijna. Kom op hè. Oh! Je had hem bijna. Hey, bedankt. Nou, die keeper zegt dat hij geblesseerd was van het eerste, maar volgens mij durfde hij gewoon niet. 5 van de 5 tot volgende week.